Ja jongens, daar zou je hem hebben. Jongens, nieuwe video van Dave Fish Team. En vandaag speciaal, want... De EK special. De EK gaat beginnen. Goed zo. Vandaag eerste wedstrijd op Duitsland. En morgen, of overmorgen Nederland. En wij gaan even een dikke bak vangen. Een oranje bak. Een hele oranje bak. Het weer is goed. Precies. Lekker wind, lekker temperatuurtje. Wel zacht jongen. Zo is het. De autootjes staan weer klaar. Het is vrijdag. En we gaan eens even laten zien hoe je een paar spiegels eruit trekt. Heb je er zin in? Zeker. Zeker. Kijk eens, koude kletsen. Daar zit hij. Een beetje uitgewerkt. Die wil je even niet. Hop, hop, hop. En de tentjes staan alweer. Want ik barst van honger. Ja, ik heb nog even een half bakje lasagne naar binnen gewerkt om 5:30. Lekker hoor. De man is gek. Lekker. Wat heb jij gehaald? Bram de boodschappenman 2.0? Ja, ik zal het even laten zien. Nou, we beginnen met bier. Doe mijn bier. Verkeerde tas. Goed. Ja, ik dacht, we doen eens even een klassiekertje. De helft is kipburgers en de helft is hamburgers. Nou, hé. Hey. Een nieuwe soort chips. Ik dacht, Rolls vindt shit er ook. Oh ja. Dus, ja, het moet goed komen. Gekkigheid. Ja hoor, zit ie. Zeker. Zit de meester. Wat gaat het worden vandaag? Doe de laatste stoep erin. Oeh. Oeh. In de hart van, want die bollen zijn keihard. En dat moeten we hebben, want de kreeften zijn ook keihard. Dit is het richtje voor vandaag. Eigenlijk twee maal, daar ligt precies dezelfde. Het is een simpele onderlijn van 18 centimeter met een Tiger Nut Crush Caramel Bully van tijgernootkoop.nl. Zoals ik zei, als haakaasje een hardwan tegen de kreeft, werkt perfect. En ik ga eigenlijk een voerstekkertje tussen mijn twee hengels maken. Dus echt een klein strookje met de bullypijp. Eigenlijk op de uiteindes van het strookje ligt mijn haakaasje met een bolletje of 10 in de boot. En ja, daartussen denk ik een bolletje of 100 met de boliepij. 100? Jij bent niet bang. 100. Ja, oké. En dat wordt hem. En je gaat vangen? Je wordt gegarandeerd een spiegel. Ja, ik ben benieuwd. Make mark my words. Nou, dames en heren, jullie mogen even raden bij wie de voerwoord is geweest. Je ziet het schimmel zit er lekker vers op. Vers van de pers. Hij zit er goed op hoor. Hij zit er goed op? Hij zit er goed op. Is hij wel geweest of waar je? Ja. Ik zeg niks. Ja, hij zegt niks. Zwijg echt. Maar waar ik mee ga vissen, ik ga met twee boetworm haribout bolletjes vissen. Ook een beetje bijvoeren. En dan ga ik één hengel met een beetje, ik zat op de afstand manier. Een beetje particlemix, de premium particlemix bijvoeren met wat bollen erbij. En dan hoop ik dat er niet te veel brasem is. Anders moeten we daar snel mee stoppen. Mijn andere hengel doe ik aan de overkant. Bollen met de bollenpijp erbij gooien. En die andere daar zo in de zijschut. Ja, ik ga ze uitvaren en... Kijken of we wat kunnen vangen. Gaat ie hoor. Mannen met plannen. Ja, jongens, zo. Ja jongens, jullie zien daar verderop een roze topje. Chickie verwietste. Nee, Chit zat dat te roeren. Hij vond het wel mooi. Heel vies. Mooi spul. Heel mooi. Hey, die spoor niet hoor, die stond eerst bij mijn hengels kijken. Ging een foto van eenden maken. Dat kan toch? Ja, het kan, maar die maar laat je even zien waarmee je bezig bent. Ik ben weer aan het bakken. Bakken en braden. Nu zien ze er eindelijk goed uit, jongen. De chemie die komt er vanuit. Ja. Maar ik ga ze eens even hier opbergen. Goed zo. Lekker. Klein beetje. Echt niet veel. Ja. Hallo. Ja, jongens, ik ben echt heel hard gewaarschuwd door het zitten op de brazers. Maar toch ook een klein beetje Hij wil run om run doen. Dit gaat sowieso brazen opleveren. Dit wordt het. Zo'n stufje. Als die afgaat, hè. Hoop ik dat jij mag pakken. Ja. En dan doen we daarna geen zooi er meer bij. Een paar bolletjes. 15 mm. En het boek bij het bollen. En de boet wordt maar geboet. Ga even een paar krusje. En dan moet dit hem zijn. De brazenboot. Ik heb daar een mooi openingetje. Daar gaat hij naartoe. Dus dan ga ik uitvaren en dan is Chit weer aan de beurt. De brazenboot. Let's go. Ja jongens, ging het er maar zo aan toe bij de brazems. Ze gewoon laten liggen. Kijk, het is net te groot zo'n bol voor zo'n beest. De hele familie hebben we weer op de stoep. Maak een herrie, joh. Lelijk ook, hé. Moet je eens kijken. Van dichtbij. Deze zijn normaal lelijk. Ja, nou vriend, ga nou maar weer naar huis. Ja, dames en heren. Inmiddels regent het. En Chit, wie is er net langs geweest? Zeg jij het maar. Ja, hé, we hebben helemaal niet gefilmd. Nee, ik ben het ook helemaal vergeten. Nee, joh. Maar? Ja, Daniel Tiedink. De enige echte. Vriendin lief. Ja. Met zijn meisje.
En de Duitsers staan ondertussen 1-0 voor. Ja, we gaan even voetbal kijken. We worden helemaal gestoord door die ganzen. En het regent. We verder een beurtje aan het bakken. Beurtje erbij. Dus, het leven is mooi op vrijdagavond. Heb jij nog wat te melden? Nee. Ja, kijk, dit is goed. Nee, nee! Lekker bezig! Nee, het is helemaal niet lekker. Die laatste lijn van Schotland. Yo, broer. Hoi jongens, we zijn even voetbal aan het kijken. Voor de rest is het weer Nederlands weer. Half juni. Het regent. Ik heb nog geen nachtje gewist zonder regen. Het is half juni. Slechte doel. Dus dat is wel vervelend. We hebben één nieuwe vriend gemaakt. Dus dat wel best. Ja. Hij is niet gereden. Hij lust alleen maar chips en zo. Hij zit net zo erg in een pulk als mij. Gezellig. En voor de rest wacht het eigenlijk gewoon af. Voetbal, hè? Duitsland 3-0 voor met rust. Ja, die Duitsers, joh. Gekke Duitsers. Maar het wordt ons EK. De pool, ik heb gewoon gezet, Nederland wint EK. Lekker man. Let op mijn woorden. We staan eraan. Yes, dames en heren. 5-1 geworden voor Duitsland. Waar ga ik slapen? Het regent nog steeds en blijft ook heel de nacht nog doorregenen. Dus dat is minder. Morgen vroeg eruit, dan naar de visio. Maar we hopen nog wel een paar keer gewekt te worden vannacht. En ik denk dat het wel goed moet komen. Dus de ganzen zijn eigenlijk stil, dus wij kunnen slapen. Ik zeg, adios, adios. Ja, jongens. Wat er nou toch weer allemaal gebeurt, dat wil je niet weten. Eerst denk ik een half uur geleden ving een wietselief een brasem op zijn eigen hengel. 10 minuten later gaat zijn hengel. Chit verspeelt hem, chit zagrijnig. Maar je kan wel raden wat er dan nu gebeurt natuurlijk. Wiets van de Schree, natuurlijk met chit zijn hengel. En wat is het jongen? Een kleintje. Spiegel. Oh ja, hoor. Ja, het leek er wel op. Vuile boef. Hij is niet zo groot. Hij is niet zo groot, maar het is er wel een. Vertel dan. Nou, we moeten even strijden met de lelies. Er staan andere. Zijn we tegen het schip? Dit? Ja, ja. Dat is een schip. Ik ga wel gelijk even schip. Dat is zeker leuk. Ja hoor, zit ie. Yes, dames en heren. Dat is hem dan. We dachten echt dat hij... Ja, dames en heren, daar is hij. We dachten hij is echt heel klein. Maar het valt uiteindelijk toch wel mee. Het is een beetje wild, want ik heb hem al goed moeten wilken uit de Eus. Maar het drill ging wat dat betreft goed. Kieuwertje of... Ja, misschien toch 8. Nee. Ik kwam op de Tiger Crush bol van de hengel van Chit. Zoals gezegd, ik heb een brasem, Chitte speelde een vis op mijn hengel en nu ik op zijn hengel. Helaas geen spiegel, maar ik ben er toch blij mee, geen brein. Een fotootje maken en dan mag hij weer terug. Lekker hoor. Ja jongens, 8 uur inmiddels. Het is nog steeds aan het regenen, al heel de ochtend. We zijn een steekje verzuipt de katjes, maar de komende uur blijft nog 100% regenen. Nou, iets minder. Dan hoop ik dat ik dan naar huis kan, dat ik snel kan opruimen. Want ik moet naar de fysio. Dus we hopen nog even een uurtje tukken. Misschien komt er nog één visje bij. Het ging zo goed, maar het stormt aan het regenen, jongens. Ellende. Yo, tuinde. Ja, jongens, het is slecht weer geweest. Maar we zijn bezig met opruimen. En, helaas dat ik die vis speelde vanaf. Ik baalde eigenlijk nog steeds ervan. Zonde. Er liggen nog steeds 2 hengeltjes in, dus je weet het nooit. Maar zonde. Niet zo wel een mooie visie. Jij gaat ontbijten? Ik ga niet ontbijten, dus voor de volgende keer. Hey. En dat is toch een gezellige sessie. En we gaan verder opruimen. Ja. Het laatste hengeltje is er weer uit. Het was weer een geslaagde sessie, toch? Toch wel 1 visje gevangen. Zo is het. Was gezellig. Het was gezellig, we hebben gaan lachen. En zien jullie volgende week om 3:30. Abonneer even meer. Doe een duimpje omhoog. En wat moeten mensen doen? Merchandise kopen. Juist. Snap dat nou. Kijk, lekker een mooi truitje. Je ziet maar weer. Ik heb hem aan. Wij brengt geluk. Zit er niks aan? Ik zit er gewoon een polootje aan. Een polootje, maar die brengt niet geluk.
Weet je hoe die gaat? Koop die trui. Of petje. Koop die trui. Tot de volgende keer. Okay.